kunst, wat het dan ook is, maar elke installatie, elke vorm van kunst, nodigt mensen uit om het gebied in te gaan. En dat wilde ik. Mensen uitnodigen om de schoonheid van het gebied te beleven. Nou, en dan is kunst ook een middel om dat te doen. Er zijn zoveel mensen die hier komen die een wandeling, ja, vast heel mooi, maar dat doen ze dan niet. Dus het is een middel om mensen kennis te laten maken van dit gebied. Het is niet een doel op zich, maar ook een middel om. Dat is het eigenlijk. Het leek mij veel leuker om dingen te hebben die tijdelijk zijn. Waarvan sommige dan langer blijven staan dan andere. Sommige gaan op. Met materialen die ook vergankelijk zijn, dus die gaan weer worden opgenomen door de natuur. Andere blijven langer staan. Sommige bevallen je beter dan de andere, blijven dan ook langer. Dat vind ik interessant. En dat wilde ik hier wel. En dan spaarzaam. Niet dat je hier komt en zo, allemaal beelden. Nee, heel subtiel in de ruimte. Ja. Ik wilde niet de klassieke beeldhouwers. Ik wilde niet de zoveelste beeldenexpositie met dezelfde namen en grote namen. Ik wilde juist onverwachte kunstenaars en die kunstenaars dan ook uitdagen om zich op terrein te begeven waar ze niet mee gewoon zijn. Dat vooral ook. De uitkomst is dan interessant, maar daar gaat het bijna niet eens om. Het gaat meer om mensen uit te dagen om zich op een ander terrein te begeven. En dat heeft kunst wil dat toch altijd doen. En, dus ik werd ook gevraagd voor kunstenaars om zich buiten hun comfortzone te begeven. Dus het gebied bepaalt de maat. En ik vind dat we uit moeten gaan van het park, van het landgoed, van de natuur en de geschiedenis die eraan verbonden is. En de kunstenaars die we uitnodigen moeten daar respectvol mee omgaan. En dat is het vaste gegeven. En dan kan er in principe alles zijn. Dan is het volkomen vrijheid. Ja. En dat vrijheid leidt natuurlijk elke keer tot totaal andere dingen. Het idee van duurzaamheid, vergankelijkheid, die twee tegenstellingen ook, het tijdselement, de seizoenen rekening houden met de natuur, ja, daar willen we natuurlijk wel mee voor. Ja, ook omdat we dat binnen ook doen.